Het duurt hopelijk nog heel erg lang. Maar heb je al eens nagedacht over hoe je begraven wilt worden? Dit is het verhaal over het leven na de dood. Waarom zijn begraafplaatsen toch altijd zo griezelig? Jij kijkt veel te veel Netflix. Mensen in Nederland hebben hun doden de afgelopen duizenden jaren op veel verschillende manieren begraven. In een kist, een urn of enkel in een lijkwade. Zie je die vorm? Dit was ooit een van de eerste boeren van Nederland. Die verkleurde aarde. Ja. Ja, en dan, als ik het goed heb, moet hier iets van een been zijn geweest. En dan is dit automatisch ook het lichaam. En dan hier ergens was het hoofd. Dit is gewoon alles wat er over is van het lijk van die boer. Of boerin. Zijn of haar lichaam is natuurlijk helemaal vergaan. Op een beetje verkleurde aarde na. Een soort schaduw van de persoon die het ooit was. Ja, een lijksilhouet. En dat krijg je als iemand begraven wordt zonder kist, maar alleen maar met zijn kleren aan of gewikkeld in een soort lijkwade. Deze prehistorische boer kreeg zijn eigen graf. Maar dat was en is lang niet altijd zo. In het Limburgse Stein vonden archeologen een unieke grafkelder, waarin een hele groep mensen werd begraven. Hier lagen 42 mensen, waaronder zelfs 6 kinderen. Maar allemaal gecremeerd, dus er is weinig van over. Een heel familiegraf dus. Ja, of misschien zelfs een half dorp. En we kijken hier naar de bodem, maar waarschijnlijk hebben hier houten palen gestaan en heeft er een soort dakconstructie op gezeten. De grafkelder in Stein is in dezelfde tijd gebouwd als de hunebedden in Drenthe. Ook dat waren grafkelders. Ook de Romeinen legden 3000 jaar later grafkelders aan, maar wel op een veel grotere schaal.